Nee, net een vertrouwen. Ah, goeie. Goedemorgen. Waar slaan er nou op een vlucht? Die niet tot de film willen. Oh, film, hoe heet het? Video. En binnen dat collega's van jou? Ik ben alleen het hulpje ingeschakeld om te nieten. Want we binnen hier met dwaande. Wij willen de gevel versieren. En dat is van Twinkel, kinderdagverblijf, tot aan die hoek. Want wat voor moois win je mond ophingen? Kerstdoeken. En dan komen daar mooie lampen op te staan. Zo, je kan ze hier wel door het raam heen filmen. Zo, dat is de eigenaar van het pand. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij creëren voort wat onrecht. Ja, dat is ook, ja. Ja, die vrouw die ben wat bang voor hem, hè? Want je weer lekker mooi zijn fjouwen ondergaan. Ja, die wilde de hele gevel versieren. Met doeken. Met herten en Merry Christmas. En dan doen we jonge lampjes om het is Sinterklaas west en dan doen we de kerst. En daar heb je fjouwen meestal voor nodig. Ja. En wie ben allemaal met beiden. Ik zou wel zeggen, wij hebben de boel een beetje saboteerd, of net? Ja, wie zei in verwering. En toen zei een van de vrouwen, ja, hoe zullen die hier komen? Nou, dat weet je nog. En is dit voor heer? Ja, wij zijn voor heer op een paardje. Dat dacht ik al. Leuke filmpjes, zie ik altijd. En als wij nou achter die vrouw jongen rennen, wat bad er dan? Ik denk dat ze naar binnen hier binnen. Hier binnen via de sluiproute hier. Via het kinderdagverblijf. Nou, dit is ik wel wat. Ja. Dit is inderdaad wel wat, ja. Dus we gaan nog maar mooi verder met beiden. Nou, dan wees je wij een soort succes. Ja, dankjewel. Als het maar droog blijft.